Welkom allemaal bij de Poetry Slam Word Up. Heeft iedereen een beetje zin in? Yes. Mag ik iets voordragen aan jullie? Hebben jullie daar zin in? Zou je dat oké vinden? Ja. Oké. De langste weg begint met de eerste stap. Een nieuw begin, een nieuwe zin, een frisse start. Zet voortaan de regen in het zonnetje. Zie alleen nog het bijzondere in de meeste gevallen, maar blijf me nog steeds wel eens verwonderen hoe ik geprezen word door sommigen en vergeten door anderen. Barbecue en bingo wat de klok slaat. Na een paar dagen denk je, is er nog een speenvarken te slachten? De kleverige handen van François niet meer los te weken. Kijk ik om me heen dan, lijk ik soms een nietsnut die niets lukt en dan heeft ook niets nut. Zeg me hoe te kunnen varen als er constant kapers langs de kust zijn. Piraten langs de kustlijn. En mensen die al jaren onder druk zijn, nu al maanden op de vlucht zijn. Met regels en zegels en ze overal opplakken, zodat iedereen kan zeggen, dat is van mij. Gevoelens verzameld en opgeborgen. Zij trekt je verder van niemand wat aan. Maar na 2 jaar breekt die dag toch weer aan. Alles loopt anders dan gepland. En al een tijdje loopt ze met die vent. Binnenkort is zij mijn stiefpa. Een heel nieuw tijdperk breekt aan. Vertel me vooral. Stap voor, stap voor, stap. Ze komen tot leven, verbeelden we ons, wanneer de luiken van het kasteel van jouw moeder sluiten. We kijken elkaar aan en weten dat de lichaamswarmte ons zal samenbrengen. Heel goed, erg bedankt. En jullie allemaal, erg bedankt. Ja, en dan gewoon allemaal een heel goed niveau. Echt geweldig. Ik heb ooit bijna alles stuk geblazen in een luchtvlaag. Zucht, maar nu zit ik met een kutvraag. Want als ik nu naar de lucht sta, zie ik de donkere lucht gaan, maar kan ik de druk aan? En wij hadden een keuze gemaakt. Wij gaan mee met het publiek en wij kiezen voor Chelsea. Oh! Ik ga niet helemaal weg hier. Maar dit is wel het laatste seizoen dat ik hier zelf mee organiseer. En deze mensen zullen het sowieso verder voordragen. Deze mensen moeten bedankt worden. Niet alleen voor de samenwerking, maar gewoon voor de oog aan talent. En volgend jaar maak het nog erger dan het is. Sterk. Dank jullie wel.